Dan zet ik hem vast om, dan hoef je straks niet meer te doen. Maar Hilmar, worst toen ik bij huis komen en dan samen wrapsmijtje. Leuk als je naar een nieuwe vlog van de Plastic Police. We zijn samen met de meisje van Heer. Hoi. En met mijn vriendje Sietse. En we gaan een vlog maken hoe koken. In hele volle kookspullen zit plastic. Ja, en daarom dacht ik dus van nou, we kunnen misschien wel een keer koken zonder plastic. Even zien, wat zit er allemaal in de koelkast? En hoe lang doe je al ontvloggen? Ik denk dat het 8 weken is dat ik ben begonnen. En waar gaat die vlog over? Over plastic, want er is heel veel rotte plastic in de natuur en dat wil ik wat voor helpen. En hoe bist je op dat idee kan? Nou, een paar vriendjes van mij die ben ook aan het vloggen en toen dacht ik van hé, ik wil ook vloggen. En toen zei mijn mem van nou, dus je zou eerst een idee moeten bedenken best hoe was vloggen. En toen kwam ik en mijn mem hierop. En dit vind ik nou super irritant. Ik ben Jelma Kooi, ik ben 10 jaar en ik kom uit Veelau. En even voor de meesten thuis die al wat ouder zijn en die net weten wat vloggen is. Wat is het? Dat is eigenlijk een soort videodagboek. Nou, zoals juist ziet ze het mooi alles snijden en ik zit hier het gas van huis. Nou ziet ze. Je zullen we appels snijden? Als je natuurlijk eerst wel even wast, hè? Maar hoe zit het nou met dat plastic? Want dat heeft nou toch wel weer in beeld, of net? Ja, dat is, dat tegenwoordig is bijna niet meer zonder plastic rijden. Dus het maakt wel in beeld. Dat is een beetje jammer, want... Dus het is misschien ook wel wat een boodschap voor de winkels. Jongens, verkoop je dit nog zonder plastic? Ja. Hoe reageren mensen op die vlogs? Nou, soms krijg ik wel haatreacties, dat is voor wat schokkend, maar meestal zijn het gewoon leuke reacties. En dat doet het hartstikke goed, want wij hebben die vlogs, jongen. Ja. Ik zou zeggen, vooral trok in, dan ben je goed bezig. Nou, en dit is dus uiteindelijk het eindresultaat. Pannen 1, pannen 2 en pannen 3.